Are we glad this morning? Zijn we blij vanochtend? It doesn't sound so convincing. Het is niet zo overtuigend. Are we happy? Zijn we blij? Yes. Praise the Lord. Do you hear me? Horen. Okay. Okay, this morning I'm also very happy to be here once again Vanochtend ben ik ook blij om hier weer eens te zijn. to share the word of God with this church. Om het woord van God met deze kerk te delen. And today, En om vandaag the whole day is about the Sabbath. gaat de hele dag over de Sabbat. So we are going to talk this morning or this afternoon already about the Sabbath. Dus dan zullen wij het over de Sabbat hebben deze middag nu al. And they told me I have only 45 minutes to speak this morning, so Ze hebben tegen mij gezegd dat ik alleen maar 45 minuten heb om te spreken vanochtend. Ik zelf vind dat we are going to compress everything together We zullen alles samen drukken to share the most with you. om het meeste aan u mee te delen. Because when we talk about a subject as the Sabbath, Want wanneer wij praten over een thema zoals de Sabbat, it is a very huge subject. dan is het een hele grote onderwerp om over te praten. So I'm going to share with you one dimension this morning Dus dan zal ik alleen maar één dimensie met jullie delen vanochtend. of this so important subject. Van deze zo belangrijke boodschap. So let's have a word of prayer and then we go directly into our message this morning. Zo, laten we even bidden en dan gaan we rechtstreeks in de boodschap vanochtend. Let us pray. Laten we bidden. Eternal Father in heaven, we thank thee, Lord, for this moment that you have given us to open thy word and to read and to study. So we ask thee this morning, O Lord, send thy Spirit and let him talk to our hearts. Give us understanding, give us knowledge and wisdom that can make us wise unto salvation. For this we ask in the name of Jesus Christ. Amen. Amen. Brothers and sisters, we are going to begin our message this morning Broers en zusters, we gaan onze boodschap vanochtend beginnen in the book of Revelation, the 14th chapter. in het 14e hoofdstuk van Openbaring, het boek van Openbaring. Revelation, the 14th chapter, and we are reading from verse 6 and verse 7. En we gaan dus hoofdstuk 14 lezen daarvan vanaf vers 6 en vers 7. The title of my message this morning, De titel van mijn boodschap vanochtend is: can I have the presenter please? It's a sign, het is een teken. but a sign of what? Maar een teken van wat? Okay? Revelation, the 14th chapter, Openbaring, de 14e hoofdstuk, verse 6 and verse 7. vers 6 en vers 7. It's a very familiar passage, Het is een welbekende passage, but let's read it together. maar laten we het samen lezen. It says, and I saw another angel fly in the midst of heaven, having the everlasting gospel to preach unto them that dwell on the earth, and to every nation, and kindred, and tongue, and people. And his message was, listen very carefully, saying with a loud voice, fear God, and give glory to him, for the hour of his judgment is come, and worship him that made heaven and earth and the sea and the fountains of waters. Yes? En ik zag een andere engel vliegen in het midden des hemels, en hij had een eeuwig evangelie, om dat te verkondigen aan hen die op de aarde gezeten zijn, en aan alle volk en stam en taal en natie. En hij zeide met een luide stem, vrees God
en geef hem eer, want de uur van zijn oordeel is gekomen. En aanbid hem die de hemel en de aarde en de zee en de waterbronnen gemaakt heeft. Very important. Heel belangrijk. When we read this verse, Wanneer we deze vers lezen, we can notice, brothers and sisters, dan kunnen we opmerken, broeders en zusters, that the Bible, when the angel speaks this message, dat wanneer in de Bijbel de engel deze boodschap uitspreekt, it doesn't say, dan zegt het niet, fear God and give glory to him, for the hours of his judgment is come, and worship Jehovah. dan zegt het niet, vrees God, omdat zijn oordeel is gekomen en aanbid hem, maar het zegt niet Jehovah, zegt het. It doesn't say Elohim. Het zegt geen Elohim. It says, he that made the heaven and the earth and the sea and the fountains of water. Dan zegt het, hij die de hemel en de aarde en de zee en de waterbronnen gemaakt heeft. Now the question is, Dan is de vraag, why? waarom? Why didn't it says Jehovah or Elohim? Waarom zegt het dan geen Jehovah of Elohim? Why does it say, he that made? Waarom zegt het hij die gemaakt heeft? This is very important this morning, brothers and sisters. Dit is heel belangrijk vanochtend, mijn broers en Because zusters. God wants to communicate something to you and me. Want God wil iets aan u en mij vertellen. God is using wisdom here. God is wijsheid hier aan het gebruiken. Because he wants to guide us into something. Omdat hij ons wil leiden in iets. And what he wants, the direction he wants to direct us in, En de richting waar hij ons in wil sturen, is this, brothers and sisters. is deze, broeders en Because zusters. logically, Omdat in logica, when the Bible says he that made, als de Bijbel zegt hij die heeft gemaakt, pushes us in the direction to ask the question, dan duwt het ons in de richting om de vraag te stellen, who is he that made? wie is hij die gemaakt heeft? And then I asked thee then to turn with me to the book of Exodus. Dan vraag ik u om samen met mij naar het boek van Exodus te gaan. The book of Exodus chapter 20. Het boek van Exodus, hoofdstuk 20. God wants to lead us to something. God wil ons leiden naar iets. To understand something very important. Om iets heel belangrijk te begrijpen. And remember En herinner u that the message of Revelation chapter 14 dat de boodschap van Openbaring hoofdstuk 14 is the last message of mercy, is de laatste boodschap van genade. of a God of mercy Van een God van genade. to a perishing world Naar een wereld die eigenlijk is aan het doodgaan. and to his people. En aan zijn volk. Okay? What Okay. book did I say? Welk boek zei ik? The book of Exodus, Het boek van Exodus. chapter 20, Hoofdstuk 20. verse 8 through verse 11. Vers 8 tot en met 11. Listen what the Bible says. Luister naar wat de Bijbel zegt. It says, remember the Sabbath day to keep it holy. Het zegt, gedenk de Sabbatdag dat gij die heiligt. 6 days shall thou labor and do all thy work. 6 dagen zult gij arbeiden en al uw werk But doen. the seventh day is the Sabbath of the Lord thy God. Maar de zevende dag is de Sabbat van de Heere uw God. In it thou shalt not do any work, thou nor thy son, nor thy daughter, thy manservant, nor thy maidservant, nor thy cattle, nor thy stranger that is within thy gates. Dan zult gij geen werk doen, gij nog uw zoon, nog uw dochter, nog uw dienstknecht, nog uw dienstmaagd, nog uw vee, nog de vreemdeling die in uw steden woont. For in 6 days the Lord made heaven and earth, the sea, and all that in them is, and rested the seventh day. Wherefore the Lord blessed the Sabbath day and hallowed it. Want in 6 dagen heeft de Heere de hemel en de aarde gemaakt,
de zee en al wat daarin is, en hij rustte op de zevende dag. Daarom zegende de Heer de Sabbatdag en heiligde die. Do we see that? Zien we dat? In the first angel's message, In de eerste Engelse boodschap, it says, He that made the heaven, the earth, the sea, and the fountains of water. ja, Yes? And then in Exodus chapter 20, it identifies who is He. in Openbaring hoofdstuk 14, dan zegt de engel dus dat je degene moet eren die hemel en aarde en heeft gemaakt en de wateren. Yeah? En dan zegt hij dat, ook wat er staat in Exodus hoofdstuk 20. Yes. Okay? So the He in the first angel's message is the Lord thy God. Dus hij in de eerste engelenboodschap is de Heere uw God. That word Lord in the Hebrew is the word Jehovah. Het woord Heere in de Hebreeuwse taal is het woord Jehovah. Jehovah the Lord God or Jehovah Elohim. Jehovah de Heere God of Jehovah Elohim. Yeah? The existing one. Hij die al bestond. And because he exists, En omdat hij al bestaat, everything can exist. kan alles bestaan. He that made the heaven, the earth, the sea, and the fountains of water. Hij die de hemel, de aarde, de zee gemaakt heeft en de fonteinen van water. Is the God that made everything. Is de God die alles heeft gemaakt. Without this commandment, brothers and sisters, Zonder deze gebod, yeah, we brothers and sisters, cannot identify the one who created. dan kunnen wij degene niet identificeren die dat gemaakt heeft. Because the Sabbath commandment Want de Sabbatgebod gives the identification, geeft de identificering, is the passport, is het paspoort, is the ID is het ID of him who made the heaven, the earth, the sea, and all that in them is. die de hemel gemaakt heeft en de aarde en de zee en de waterbronnen. So when the first angel's message called people to fear and worship he that made, Dus wanneer dan de eerste engelboodschap de mensen roept om hem te vrezen die alles gemaakt heeft. God wants us to go back to this commandment. Dan wil God dat wij teruggaan naar deze gebod. God Dit wants gebod. us to go back to acknowledge him Dan wil God dat wij teruggaan om hem te herkennen as he who created everything. als hij die degene is die alles heeft geschapen. He that is the owner of everything. Hij die de eigenaar is van alles. He that has all the authority over the whole universe. Hij die de autoriteit heeft, die de hele autoriteit heeft over het hele universum. Now the question is, Nu is de vraag dan, if God is the authority, the supreme authority of heaven and earth, als God de supreme autoriteit heeft van hemel en aarde, how does God rule over us? hoe regeert hij dan over ons? Are we here this morning? Zijn we hier vanochtend? We are quiet. We zijn stil. Broeder houdt van interactie, hè? Dus Are we afraid this morning? zijn we bang vanochtend? How does God rule over us? Hoe regeert God dan over ons? Het is een vraag nu, hè? Think, think, think. Denk, denk, denk alsjeblieft. Yes? By his commandments. Thank you, Door Lord. zijn geboden. Dank je wel, Yes. broeder.
Because if he has the authority, Want als hij de autoriteit heeft, or if he is the ruler, of omdat hij de heerser is, he has a kingdom. dan heeft hij een koninkrijk. Yes? And every kingdom, brothers and sisters, En elk koninkrijk, broeders en zusters, is ruled by laws. wordt geregeerd door geboden of wetten. So this God Dus deze God has rules, heeft ook zijn wetten. has a law Heeft ook een wet to govern his kingdom. om zijn koninkrijk te regeren. And we are part of his kingdom. En wij vormen een deel van zijn So koninkrijk. God rules through his law. Dus dan regeert de Heer door zijn wetten, door zijn geboden. Okay. Now turn with me to the book of Exodus, but this time Exodus 31. Ga weer samen met mij naar het boek van Exodus, maar nu dit keer Exodus hoofdstuk 21. Exodus, the 31st chapter. Exodus hoofdstuk 31, het 31ste hoofdstuk. And we are going to deal today, brothers and sisters, with something of vital importance. Dan zullen wij vandaag te maken krijgen met iets dat van vitale belang is. We are going to talk about a dimension of the Sabbath We gaan praten over een dimensie van de Sabbat, that many of us, dat velen van ons, we don't understand it, dat wij het niet begrijpen and many times we En- don't talk about it. en dat we ook op vele momenten niet erover praten. You see, for many of us here, Voor velen van ons hier the Sabbath is only a 24 period of time. is de Sabbat alleen een periode van 24 uur. Yes? And when we talk about the Sabbath, En dan wanneer wij praten over de Sabbat, we talk about the Sabbath in that way. dan praten wij over de Sabbat op die manier. We have given many people a false impression about the Sabbath. We hebben aan velen een valse impressie gegeven over de Sabbat. So when we talk with other people about the Sabbath, they tell you, yes, but every day is the same. Dan wanneer we met anderen praten over de Sabbat, dan zeggen ze tegen ons, elke dag is So hetzelfde. if you keep the Sabbath, I keep Sunday, what is the difference? Dan zeggen ze tegen ons, als jij de Sabbat houdt en ik de zondag houd, wat is dan het verschil? It doesn't matter. Het maakt niks uit. We serve the same God. Wij dienen dezelfde God. That is a misunderstanding Dat is een valse begrip of this commandment, brothers and van sisters. deze gebod, broeders en Yes. zusters. Our view of the Sabbath Onze manier van kijken naar de Sabbat is like this. is als dit. When Friday evening comes, Wanneer de vrijdagavond komt, we look at the sun going down, dan kijken we naar de zon die neergaat. yes? And then we sing a couple of songs, Dan zingen we een paar liederen. we pray, We bidden. then we go to bed, Dan gaan we naar bed, gaan we slapen. yeah, preparing to come to church on the Sabbath day. Onszelf voorbereiden om op de Sabbatdag naar de And kerk te then we komen. listen to the message. Dan luisteren we naar de boodschap. We sing the songs in the We church. zingen de liederen in de And kerk. then when the church is finished, Als de kerk voorbij is, here you stay here and study the Bible. hier blijf je dan en bestudeer je de Bijbel. But many people go home, Maar velen gaan naar huis. they go sleep, Dan gaan ze slapen. eating, Ze gaan eten. yes? And then they sit there and wait the sun to go down again. En dan zitten ze daar en dan wachten ze dat de zon weer neerdaalt. And then we say, En dan zeggen we, het is voorbij. yeah, the sun has set. De zon is neergedaald. We can go and enjoy our lives again. Dan kunnen we weer gaan in onze leven, weer genieten van ons leven. Yes, we Yeah. have kept the Sabbath. Wij hebben de Sabbat behouden. But did we? Maar hebben we dat wel gedaan?
And then we say, the Sabbath has ended. Dan zeggen wij, de Sabbat is voorbij. Brothers and sisters, let's go to the 31st chapter of the book of Broeders Exodus. en zusters, laten we naar de 31e hoofdstuk gaan van het boek van And we Exodus. read verse 12, verse 13 and verse 17. Dan lezen we versen 12, 13 en 17. Listen what the Lord says. Luister naar wat de Heer zegt. It says, and the Lord spake unto Moses, saying, En het zegt, de Heer zeide tot Mozes zeggende, Speak thou also unto the children of Israel, saying, Verily my Sabbath ye shall keep, for it is a what? A sign. Listen very carefully. It is what? A sign between me and you throughout your generations, that ye may know that I am the Lord that doth what? Sanctify you. gij dan spreekt tot de Israëlieten, maar mijn Sabbaten moet gij onderhouden, want dat is een teken tussen mij en u. Tussen mij en u, van geslacht tot geslacht, zodat gij weet dat ik de Heer ben die u heiligt. Okay, verse 17. Vers 17. It is a what? Het is wat? A sign between me and the children of Israel forever. Het is een teken tussen mij en de Israëlieten voor eeuwig. For in 6 days the Lord made heaven and earth, and on the 7th day he rested and was refreshed. Want in 6 dagen heeft de Heer de hemel en de aarde gemaakt, en op de 7e dag heeft hij gerust en adem geschept. Now take notice, brothers and sisters, Maar let hierop, maak je aantekening hierover. that in verse 13 God presents the Sabbath, yes? Want dat in vers 13, dan brengt God de Sabbat naar voren As a sign of sanctification. als een teken van heiliging. And then in verse 17, En dan in vers 17, then he points us back again to the moment of creation. dan laat hij ons weer opmerken naar het moment van de schepping. Why does God do this? Waarom doet God dit? Why present the Sabbath first as a token of sanctification? Waarom laat hij de Sabbat eerst als een teken van heiliging zien? And then he turns back and points us to creation. En dan draait hij terug en laat ons kijken naar de schepping. We are studying this morning, brothers and We zijn sisters. aan het bestuderen vanochtend, Please, I broeders en see zusters. people without a Ik zie pen mensen and zonder paper. pen en papier. We zijn aan het studeren. Yes, we are building something here. We zijn hier iets aan het opbouwen. Go with me to the book of Ezekiel, chapter 20. Ga samen met mij naar het boek van Ezekiel, hoofdstuk 20. Ezekiel, the 20th chapter. Ezekiel, hoofdstuk 20. God is so clever, brothers and sisters. God is heel slim, broeders en zusters. I'm going to show you something this morning Ik ga je iets vanochtend laten zien that we maybe didn't take notice of. dat wij misschien nooit hebben opgemerkt. All of our lives that we were 7-day Adventists. In al ons leven als zevendags Adventisten. Okay, verse 12. We gaan naar vers 12. Listen again. Luister nog een keer. It says, moreover, also I gave them my Sabbaths to be a what? Teken. To be a sign between me and them, that they might know that I am the Lord that sanctified them. Ook gaf ik hun mijn sabbaten als een teken tussen mij en hen, opdat zij zouden weten dat ik de Heere hen heilig. Verse 20. Vers 20. And hallow my Sabbaths, and they shall be a sign between me and you, that ye may know that I am the Lord your God. Heilig mijn sabbaten, dan zullen deze een teken tussen mij en u zijn, opdat gij weet dat ik de Heere uw God ben. Do we see the same thing here in the book of Ezekiel? Zien we
merken wij op dat dit dezelfde is in het boek van Ezekiel. First, God presents the Sabbath as a sign of sanctification. Eerst laat de Heer de Sabbat zien, opmerken als een teken van And heiliging. in verse 20 now, En dan in vers 20 nu, he says it is a sign dan zegt het is een teken between me and you tussen mij en u, that ye may know dat gij mag weten that I am the Lord thy God. dat ik de Heer uw God ben. It is the same thing that he did in Exodus chapter 31. Het is hetzelfde wat hij heeft gedaan in Exodus hoofdstuk 31. Because by pointing us back to creation, Door ons weer te laten kijken naar de schepping, he shows us who is the boss. dan laat hij ons zien wie de baas is. Who is in charge? Wie daar de leiding heeft. I am the Lord that created all things. Ik ben de Heer die alles geschapen heeft. So, Dus, my question this morning to you is, dan is mijn vraag aan u deze ochtend. is there a connection between sanctification and the lordship of God? Is er dus dan een teken van heiliging en de heerschappij van de Heer, onze God? This is huge, my friend. Dat is groot, mijn vrienden. Yes? But first, Maar eerst, what is a sign? wat is een teken? Wat is een teken? The young ones. Okay. Zeg maar, Zeg maar. wat is een teken? Okay. You have courage. Yes? Hij heeft lef. Okay. What is a sign, brothers and sisters? Wat is een teken, broeders en zusters? Een symbool, Goal. symbool, Yes. Covenant. een heersing, een heerschappij. Okay. Let me share with you. Laat ik met u delen. And there is something here in the how do we call that? Blue Letter Bible. In the Blue Letter Bible. Yes. Er is iets hier in de Blue Letter Bible. Hebrew and Greek lexicon. Het is een lexicon van Hebreeuws en Grieks. It says it is a sign, a signal. Het zegt het is een teken, een signaal. But Maar, the following, it says, maar het volgende it zegt is het. a distinguishing mark. Dat het een merk is die onderscheiding maakt. Very important. Heel belangrijk. It is a what? Het is wat? A distinguishing mark. Een teken die onderscheiding maakt. It is also a remembrance. Maar het is ook een herinnering. Yes? It is an omen. Het is een omen. Yes? It is a warning. Het is een waarschuwing. Yes? So a sign Dus een teken. has many meanings. Het is een teken die vele betekenis heeft. You see, brothers and sisters, Als je opmerkt, mijn broeders en zusters, when we talk about a sign, wanneer wij het hebben over een teken, we have to do with signs daily. we hebben te maken dagelijks met tekenen. When we were driving to come to church this morning, Toen wij vanochtend op weg waren naar de kerk, sturen we. if you live, for example, in Tilburg, Als je bijvoorbeeld in Tilburg woont, or Eindhoven, of Eindhoven, or Schiedam, of Schiedam, yes? If there were no signboards, als er geen borden over de weg waren, tekenborden, richtingsborden, you weren't here this morning. dan was hij hier niet aangekomen vanochtend. Now I see you think Ik zie dat je denkt, we have GPS. we hebben GPS. Dat is een teken. Listen, Luister, signs are important. richtinggevingen, tekenen zijn belangrijk. You cannot bypass
signs. Je kan tekenen niet voorbij gaan. For example, Als voorbeeld, red light een rode licht is a sign. is een teken. If you ignore red light, Als je zou doen alsof je dat niet hebt opgemerkt, you have a big, very, very big problem. dan heb je een hele grote probleem. So signs are Yes. there to communicate something to us. Dus tekenen zijn daar om iets naar ons te communiceren. It gives us warnings. Het geeft ons waarschuwingen. It gives us direction. Het geeft ons richtingen. It informs us. Het geeft ons informatie. It calls our attention. Het vraagt onze aandacht. It protects us. Het beschermt ons. Yes, it shows us where danger is. Het laat ons opmerken waar het gevaar ligt. We cannot bypass signs. We kunnen tekenen niet voorbij gaan. So the Bible tells us this morning then, Dus dan zegt de Bijbel tegen ons vanochtend the dan, Sabbath is a sign. dat de Sabbat een teken And is. if the Sabbath is a sign, En als de Sabbat ook een teken is, we cannot bypass that sign. dan kunnen we die teken niet voorbij gaan. Amen. Because God is helping us to understand something. Want God helpt ons iets te begrijpen. God wants us to go back God wil dat wij teruggaan to something. naar iets. In other words, in the first angel's message, Met andere woorden, in de eerste Engelse if boodschap, it is pointing us back to the Sabbath, als het ons terug verwijst naar de Sabbat, and the Sabbath is a sign of sanctification, en de Sabbat is een teken van heiliging, a sign of lordship, een teken van heerschappij, God wants to lead us back, brothers and dan sisters, wil God ons ergens naartoe terugleiden, broeders en zusters, to a sanctified life. naar een geheiligde leven, To sanctification. naar verheiliging. And what is sanctification? En wat is this morning? heiliging vanochtend? Very, very important, brothers. Heel belangrijk, broeders en zusters. Yes? And the question remains, En de vraag blijft, is there a connection between sanctification and the lordship of God? is er een teken van heiliging en de heerschappij van God? Okay? Oké. You see the word Lord Als je opmerkt het woord Heere, in the Greek, in it het is the word Grieks kurios. is het woord kurios. And its meaning En het betekent, is this: en zijn betekenis is dit. one having power and authority over others. Eén dat macht en autoriteit heeft over anderen. It means also a ruler by hereditary right or preeminence, to whom service and obedience are due. Oké, en in het kort. Okay? It is a ruler by hereditary right. Het is een heerser die het heeft overgekregen als overgedracht. Dus de juiste woord is erfenis. Yes. Het is een erfenis. Het is een heerser die een erfenis heeft gekregen. It is an owner of land or other real property. Het is een eigenaar van land en andere landschappen. It is one that has achieved mastery. Het is één die een meesterschap heeft als leider. Or that exercises leadership. Of dat leiderschap uitbrengt. Or great power in some area. Of dat hij grote macht heeft op een bepaald gebied. And God is the Lord our God. En de Heere is onze Heere. Now you told me that God rules over us U heeft tegen mij gezegd dat de Heere over ons heerst by His law. door zijn wet. Yes or no? Ja of nee?
We are not sounding so convincing. We klinken niet zo overtuigd. Does God rule over us through His law? Okay. Heerst de Heer over ons door zijn wetten. So we can say that God has a republican government. Dus dan kunnen wij zeggen dat de Heer een republiek overheersing heeft. Yes or no? Ja of nee? Because republicanism Want republikeinse overheersing is ruled by law. Republikeinen worden dan overheerst God door wet. rules over us through His law. Dus de Heer die heeft heerschappij over ons door zijn wetten. Okay, what is sanctification? Wat is heiliging? Please go with me Ga alsjeblieft met mij to the book of 1 Thessalonians. naar het boek van de eerste Thessalonicense. Because we are not going to only define sanctification, Want we gaan niet even uitleggen wat heiliging is. but I want you to understand that sanctification Want ik wil dat u begrijpt dat heiliging is the end goal of God for you and me. is het einddoel van God voor u en mij. 1 Thessalonians chapter 4, 1 Thessalonicense hoofdstuk 4, verse 1 to verse 3. vers 1 tot en met 3. Listen what Paul is saying here. Luister wat Paulus hier zegt. Yes? Listen, he says, furthermore, then we beseech you, brethren, and exhort you by the Lord Jesus, that as ye have received of us how ye ought to walk and to please God, so ye would abound more and more. Verse 2. For ye know what commandments we gave you by the Lord Jesus. Verse 3. Listen now. For this is the will of God, even what? Your sanctification. Do we see that? Zien we dat? Yes? So this is the goal of God. Want dit is dan de doel van God. This is His will. Dit is zijn wil. Your sanctification. Uw heiliging. My sanctification. Mijn heiliging. Now what is sanctification? Nu, wat is heiliging? Go with me back to 1 Thessalonians chapter 3. Ga nu samen met mij naar 1 Thessalonicense hoofdstuk 3. We are trying to understand what sanctification means, Wij proberen te begrijpen wat heiliging betekent. so that we can understand where God is leading us to. Zodat we kunnen begrijpen waar God ons naartoe wil leiden. 1 Thessalonians 1 Thessalonicense chapter 3, hoofdstuk 3, verse 11 through verse 13. vers 11 tot en met 13. Listen what Paul is saying. Luister naar wat Paulus zegt. He said, now God Himself and our Father and our Lord Jesus Christ direct our way unto you. Hij, onze God en Vader en onze Heer Jezus, banen ons de weg tot u. And the Lord make you listen, and the Lord make you to increase and abound in love one toward another and toward all men, even as we do toward you. En u doet de Heer toenemen in overvloedig wordende in de liefde tot elkaar en tot allen, zoals ook wij gezind zijn jegens u. Listen now. Luister nu. To the end. This is the end goal. Dit is de einddoel. To Luister the nu. end, He may establish your heart unblameable in what? We are quiet. Om uw harten te versterken, zodat wij onberispelijk zijn in wat? In holiness before God. In heiligheid voor God. Even our Father at the coming of our Lord Jesus Christ with all His saints. Voor onze God en Vader bij de komst van onze Heer Jezus met al zijn heiligen. Listen what Paul is saying. Luister naar wat He Paulus zegt. says, and the Lord make you to what? Increase and abound in what? Hij zegt, de Heer doet toenemen in overvloedig wordende in de liefde
toward another and toward all men. Tot elkander en tot allen. This is the process. Dit is het proces. To lead us back, brothers and Om ons sisters, terug te leiden or naar, for broeders en God zusters. to guide us to the end goal. Of om voor God ons te leiden naar het einddoel. To establish our hearts unblameable. Om onze harten onschuldig te maken. In what? Holiness. In wat? In heiligheid. Yes? So, sanctification Dus heiliging is growth is in groei love in liefde toward God tegenover God and toward our neighbor. en tot onze buren, onze naasten. Are we together? Zijn we nog samen? Now, what shows our love to God and to our neighbor? Nu, wat laat onze liefde blijken? Waaruit blijkt onze liefde naar onze naasten en onze medemensen? En God. Yeah? Jesus said, Jezus zei, if you love me, als jij van mij houdt, keep my commandments. hou mijn geboden. Now, Nu, you told me u zei tegen mij that God rules over us dat God over ons heerst through His door zijn wet. law. Yes? Through His law. Door zijn wet. Okay? Now, is there a connection between sanctification and the rulership of God? Is er dan een connectie tussen heiliging en de heerschappij van God? Because sanctification, brothers and sisters, Want heiliging, broeders en zusters, is a life is een levens of continual obedience to God, is een leven leiden dat continu aan God gehoorzaamt. by faith. In geloof. Yes? Are we together? Zijn we nog samen? Yes? And Ja. that shows our love to God and to our neighbor. Dat onze liefde toont tot God en onze buren, onze naasten. So God said, Dus God zei, fear God and give glory to Him vrees God en geef glorie tot hem. and worship Him En aanbid hem. that made heaven, earth, the sea and the fountains of water. Dat de hemel en aarde, de zee en de fonteinen van water, de bron van He water that heeft gemaakt. had the lordship over everything, Hij die de heerschappij had over alles and his rulership or lordship, en zijn heerschappij is een heerschap, he exercises that through his law. dat beoefent hij door zijn wetten. So when we live, brothers and sisters, Dus wanneer wij dan leven, mijn broeders en zusters, obeying the law of the Lord, en wij gehoorzamen de wetten van de God, we are giving evidence dan geven wij bewijs, dankjewel broeder, that the kingdom of God dat de koninkrijk van God, is in our hearts. dat hij in onze harten is. That God is the ruler Dat God de heerser is on the throne of my heart. op de troon van mijn hart. Amen. Do we understand that, brothers and sisters? Begrijpen wij dat, broeders en zusters? Because, Omdat, how much time is? hoeveel tijd hebben we nog, broeder? Okay, okay. My last words, brother. Laatste woord, broeder. Because if sanctification Want als heiliging is a life of continual obedience to God, een leven is van continu gehoorzaamheid aan God, it is also at the same time dan is het dan ook op hetzelfde moment a life of victory over sin. een leven met overwinning over de zonde. So when I live a life of obedience to God, Dus wanneer ik een leven leid van gehoorzaamheid aan God, brothers and sisters, dan broeders en zusters, it is a sign dan is het een teken between God and us tussen God en ons. that He is the power in us Dat Hij de macht is in ons, that is transforming our lives. die onze leven verandert. It is a sign Het is een teken that God is is busy, bezig is yes,
overcoming sin and the devil in our lives. bezig is de zonde en de duivel te overkomen in ons leven. Yes? So when we are living a sinful life, Dan wanneer wij een zondig leven dan leiden, we are saying, dan zeggen wij, we don't want this man to rule over us. dat wij niet willen dat deze man over ons heerst. You can say whatever you want. Je kunt zeggen wat je ook wil. But a life that is violating God's rules, Maar een leven die Gods wetten overtreedt, a life that is breaking God's een commandments, leven dat Gods wetten overtreedt, is a life that is saying, it is a sign het is een leven, het is een teken that dat says, zegt, Jesus, Jezus, sorry, but you have nothing to do here in my life. jij hebt niks hier te doen in mijn leven. Stay out of my business. Blijf uit mijn zaken. Mind your own business. Mind your own business. May God bless us. Mogen de Heer ons zegenen. And this afternoon, En vanmiddag, don't go, ga niet weg. because we are going to open up this stuff, Dan gaan we deze stof openbreken. and we are going deeper into this En dan gaan we subject dieper in deze thema. about the Sabbath. Over de Sabbat. But the Sabbath is a sign. Maar de Sabbat is een teken. So God wants to lead us to sanctification. God wil ons leiden naar een leven van heiliging. God wants to have the authority in our lives back. God wil de heerschappij hebben in ons terug hebben in ons leven. May God bless you. Mogen de Heer u zegenen. Amen. Wij danken onze broeder Meriana voor deze cliffhanger. Een mooie boodschap. Amen. Dank u, broeder. En ik weet zeker, u wil blijven omdat u wil weten wat hij nog gaat vertellen over de Sabbat. Dank u wel. Ik draag het weer aan je over, broeder. Keurig op tijd ook. Kan deze aangezet worden? Hier. Test. Test. En keurig op tijd ook, dankjewel broeder Alexis. Komen we bij het volgende punt aan. Getuigenissen. En ik zal degene vandaag zijn die zal getuigen.